Bregen naar vrijheid. Bregen naar vrijheid. En wie hebben we nog iets stukje opzocht? Want dan weten we een beetje waar toe gaat. Vertel maar, Jaren. Oké. Bregen naar vrijheid vertelt het verhaal hoe twee beste vriendinnen uit Dokkum naar je ziel. Ben nog maar. In oorlogstijd bedarje ze van het ene spannende avontuur in het oren. Opgroeien in oorlogstijd is net eenvoudig. Hier en dan net als de band ek nog onderdoeken matten. 4 van huis. Zullen ze haar mem even waarom zien? Nou, ik ben wel heel nieuwsgierig. Ja. En het allerleukste is, een bekende van u doet mij. Want Femma had een van de beide haatral. Dus dat is wel superleuk. Je man wordt ook deppen. En wie bleef vriendin onder oud en krakkenbeker binnen. Dat is de liek Duitse. Wie wist zussen van het lippen? Kap de vaag. Kom de vaag. Dit is een soldaat mee van de oors. Oh nee.